Ik ben Jacques Herman en ik sta hier namens de Natuurbeschermingsvereniging Dumpje, die dus al ongeveer 45 jaar knotboom doet, omdat die belangrijk zijn voor de natuurwaarden in de streek. De Dumpje zet zich in, Natuurbeschermingsvereniging Dumpje zet zich in voor de natuurwaarden in de streek. We staan hier aan de Holepoldersdijk en Bresjes. Dit is een lange dijk met ongeveer 250 knotbomen, die dus met een cyclus van 5 jaar onderhouden moeten worden. Dus we proberen dus in die 5 jaar rond te komen. Het is ook natuurgebied, het is ook van bestemming van natuurgebied, dus dat is heel belangrijk. En waarom knotten we die? Nou, als je dus niks aan die knotboom doet, die vallen op een duur uit elkaar. En dat mag dus niet. Die zijn dus voor de natuurwaarden, onder andere steenuilen broeden daarin, ringmusken en nog wat organismen. Dus dat is heel belangrijk voor de streek. En ook, wat dan een stokpaard is van mij, ze zijn kenmerkend voor de streek hier. Vooral West-Vlaanderen heeft vroeger verheven gestaan van knotboom. Dat is natuurlijk veel minder, maar goed, ze zijn er nog een heleboel. Knotbomen hebben onderhoud nodig, maar waarom wordt dat niet door de overheid gedaan? Nou, er zijn veel knotbomen in particulier bezit. Dus hier in dit geval is dat een weduwvrouw. Ja, haar man die is een jaar of 3, 4 geleden overleden. En we kwamen hier al zo lang, dus dat blijven we doen. Ook voor haar. Zij had niet de mogelijkheid om. Zij had de mogelijkheid, maar dat kost hartstikke veel geld om dat te laten doen. Dus dan blijft het onderhoud weg. Dus daarom gaan wij dat doen. En ook een beetje als eerbetoon eigenlijk aan haar man. Want die was altijd ontzettend werkzaam in de Natuurbeschermingsvereniging Dumpje. En ja, dan blijf je dat doen, ook voor hem. En gaan jullie door heel West-Vlaanderen? Nee, eigenlijk in principe alleen daar waar de eigenaar niet in staat is om het zelf te doen. Het zijn de rijke mensen, en dat gebeurt nu regelmatig. Ja, dan gaan ze weg van het bedrijfje, van de boerderij. En dan komen er dikwijls meestal de rijke Belgen en die nemen dat dan over. En daar komen wij dan niet. We zijn in principe de mensen die het zelf eigenlijk niet kunnen. En de natuurwaarden moeten aanwezig zijn. Maar je zou er toch ook geld voor kunnen vragen? Maar dan, dat doen we in principe niet. Dat laten we dan wij over. Ja. Met hoeveel vrijwilligers zijn jullie? Dan kom je eigenlijk op een goed moment. Want we waren er, voor de middag waren er met 18 en dat gebeurt zelf. Meestal bij me ongeveer 8 tot 10 personen ongeveer door elkaar. Maar er zijn er ook al bij die zitten nog wel al door de 80. En vanmorgen is er ook weer iemand weggegaan dat niet meer ging. Dus ja, we moeten nodig vers bloed hebben. En het is net geval, ik maak nog van de gelegenheid gebruik. Ik doe dat nu 40 jaar. En ik heb dus besloten, vorig jaar eigenlijk al, maar nu kunnen we laten overhalen. Ik ga nou ermee stoppen, na 40 jaar. Dus we zoeken een nieuwe coördinator, die had dat werk een beetje geregeld. En ook afspraken maken met de eigenaars. En kijken in de gaten houden na 4, 5 jaar, wie is er nou weer aan de beurt om het te doen. Dus dan mag je daar afspraken mee. En ook hier een beetje de boel een beetje leiden. Want er zijn niet altijd de meeste mensen die werken alleen maar en wat verder niks. Dus ik probeer dat dan een beetje een goede baan te leiden. Voor jongeren die misschien interesse hebben, wat is er leuk aan dit werk? Het leuke is, werken in de natuur, je spieren laten zijn werk doen. En dat is eigenlijk veel beter dan in een fitnesscentrum in die bedorven lucht een beetje in het zweet te werken. Ja, dat is hier veel leuker. Ja. En maatschappelijk betekent het ook nog wat. In zo'n fitnesscentrum, dat is eigenlijk alleen maar voor jezelf waar je bezig bent. En hier ben je dus voor de gemeenschap bezig. Ja. Fit blijven in de natuur. Precies, ja. Ik ben Siem en ik kom hier knotten voor het Dumpje. En hoe lang doe je dat al? Nu 2 weken. En vind je het leuk om te doen? Ja, zeker. Lekker in de buitenlucht? Ook. En lekker bezig zijn, de hele dag bewegen. Wat ben je van plan om voor studierichting te doen? Landbouwtechniek. Dus je kan al een beetje kennis opdoen hier? Eigenlijk wel, ja. Bij het Dumpje zouden ze best wel wat meer jonge mensen kunnen gebruiken. Wat zou je zeggen tegen mensen die interesse hebben? Vooral doen. Het is goed voor je, zeker om hier in de buitenlucht te zijn en lekker met de natuur bezig. Heb je altijd al iets met de natuur gehad? Ja, ik ben van kinds af aan eigenlijk al buiten geweest. We hebben zelf ook dieren en daar hou ik ook van om ze te verzorgen. En
meestal gaat dat ook heel leuk. Dus, Zit het ook in de familie? ja, zeker. Mijn moeder doet heel veel met paarden en mijn vader is ook van jongs af aan al buiten bezig geweest. Dus Oké, bedankt voor het interview. alsjeblieft.